Wij zoeken de dingen die boven zijn en niet de dingen die op aarde zijn. Boven waar Christus is gezeten aan Gods rechterhand. Zo laten we samen onze stemmen verheffen tot God. Zing thuis mee, bid mee en laten we God loven op deze avond. In Jezus' naam. Hoogste koning,
Jezus, wij roepen nu aan heel ons hart. En we zingen met elkaar. Wij hebben u lief. We hebben u lief, Jezus. Wij hebben u lief. Hoogste koning, hoogste koning. Dat is alles wat ons hart wil zeggen op dit moment. Wij hebben u lief. Wij kunnen zoveel proberen en zoveel te proberen te laten slagen in het leven, maar zonder u zijn we nergens. En ons hart wil gewoon zeggen, wij hebben u nodig. Hier Jezus, hier en nu, vertrouwen wij op u, want u bent de enige. U bent de enige die het verschil maakt. En ons hart zegt, wij hebben u lief. Troon op deze plaats, koning der koningen, halleluja. To be praised.
worship you. We worship you, our Lord, we worship. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Oh, we praise your name. Oh, we praise the name of Jesus. We praise the name of Jesus. Welkom op deze plaats, waar u al welkom bent geheten in uw eigen naam. Heren, aan de ene kant weten we dat u op elke plek aanwezig bent waar u wil zijn. Heren, uw heerlijkheid is op elke plaats. Uw ogen gaan over deze aarde. En u bent op de plekken waar u wil zijn, heren. En uiteindelijk weten we, u bent voor ons, u bent achter ons, u bent om ons heen. Maar u wil ook welkom geheten zijn door de mensen die uw naam aanroepen. Want waar twee of drie samen zijn, daar bent u in hun midden. En zo zijn we hier met vijf mensen, met drie mensen, met vijf mensen eromheen, met techniek eromheen, heren, met 17 man zijn we hier in deze ruimte. Maar we weten, heren, dat u ook bent in de huizen waar u op dit moment aanbeden wordt. En op al die plekken. En we zeggen, welkom, Geest van God. Op de plekken waar u al bent. En we zeggen dat u welkom bent ook in ons hart. We zijn blij met u. We zijn blij dat u erbij bent. We zijn blij dat u in ons bent, de Heilige Geest van God. En we zijn blij dat uw naam bezongen wordt. Waar twee of drie samen zijn, daar bent u in ons midden. Dank u wel daarvoor. En laten we samen, ook in de huizen, laten we samen op dit moment onze stem verheffen tot God. Ik zal straks de mensen hier welkom heten die bidden. En ook even hun naam noemen, maar laten we vanuit de aanbidding, laten we gewoon zeggen, welkom Geest van God. Misschien kunnen we het ook gewoon even opschrijven in de comments op Facebook en op YouTube. De plekken waar je woont, welkom Geest van God in Medemblik. Welkom Heer in Rotterdam. Welkom Heer Jezus in Bantega in Friesland.
Welkom, Vader God, op die plekken in Noord-Holland, in Zuid-Holland, in Limburg, in Zeeland, in Brabant, in al die provincies, in Overijssel, in Gelderland, Utrecht. De noordelijke provincies, Friesland, Groningen, Drenthe. Welkom, Heere God. En laat het gewoon even opschrijven. Gewoon om naar de Heere God te laten zien dat we blij zijn dat Hij op al die plaatsen is. Welkom, Geest van God. En noem maar gewoon je woonplaats, schrijf het maar op. En terwijl we dat doen, gaan wij hier vanaf Binnenhof, vanaf deze plek van de volksvertegenwoordiging, God aanbidden en bidden tot God in Jezus' naam. Ja, Vader, dank U wel dat U het begin en het einde bent. Dat U de Alfa en de Omega bent. Heer, er ligt leven in het aanbidden van U. Dat is waar U ons voor gemaakt heeft. En we merken dat U daarmee ook ons geluk voor ogen heeft. Heer, U bent God en wij zijn Uw maaksel. En we willen belijden, Heer, dat U goed bent. Dat er in U alleen maar licht is. Heer, we bidden U, wilt U ons toerusten om Uw lichtdragers te zijn. Op de plekken waar U ons heeft gebracht, waar U ons brengt, waar U ons zult brengen. Heer, wilt U ons standvastig maken in ons geloof in U. Heer, U geeft het geloof. U geeft het als een gave. Het is niet iets uit onszelf. En we zijn daarin zo afhankelijk van U. Die afhankelijkheid willen we ook belijden, Heer. Kom met Uw kracht, kom met Uw liefde en geef ons geloof iedere keer als wij er tekort van hebben. Ja, Vader, Heer, dank U wel dat U onze stem heeft gegeven, Heer. Eer dat we vandaag onze stem mogen laten horen op deze plek, Heer. Maar bovenal dat we mogen weten, Heer, dat onze stem wordt gehoord in de hemel, Heer. Heer, dat wij niet onbekend voor U zijn, Heer, maar dat U naar ons luistert, Heer. Dat U niet ver af bent, Heer. Heer, maar dat U dichtbij bent, Heer. Dat U klaar staat, Heer, om onze gebeden te horen en te verhoren, Heer. Heer, dank U wel dat we toegang hebben tot die troon van genade, Heer. Heer, dank U wel dat wij voor U geen vreemden zijn, Heer, maar dat we Uw kinderen zijn, Heer. Dat wij deel zijn geworden van Uw gezin, Heer. Dat we Uw Vader mogen noemen, Heer. Heer, dank U wel, Heer, dat we in vertrouwen tot U mogen komen vandaag, Heer. In Jezus' naam. Heer, ik wil U danken, Heer, voor wie U bent. Dank U wel dat U zelf liefde bent, Heer. Dank U wel dat U houdt, Heer, van elk persoon die kijkt op dit moment. En Heer, ik wil U zo bidden, Heer, dat we allemaal U zullen ontmoeten op dit moment. Ik dank U dat U een God bent, Heer, die is afgedaald, die naar ons toe is gekomen, Heer. Die al onze troep en smerigheid heeft gedragen aan het kruis. En ik dank U, Jezus, Heer, dat U regeert, Heer. Heer, dat U zit aan de rechterhand van de Vader en dat U pleit voor ons. Heer, dank U wel dat U de overwinnaar bent, Heer. Dank U wel, Heer, dat we in U alles hebben ontvangen, Heer. Ik dank U, Heilige Geest, dat U bent gekomen. Dank U wel dat toen U wegging, Jezus, dat U ons niet alleen achterliet, maar dat U zei dat U weg moest gaan, zodat de Heilige Geest kon komen. Ik dank U, Heilige Geest, voor wie U bent, dat U onze trooster bent, onze beste vriend. Heer, en ik wil U danken ook dat U op dit moment, Heer, gewoon ons hart, dat U ons wil ontmoeten, Heer. En ik wil U gewoon bidden, Heer, dat U onze gebed, dat U daarvan geniet, van onze aanbidding. En ook de voorbeden voor dit land, Heer. Want ik weet dat U houdt van dit land, Heer. Ja, Heer, we willen U prijzen, U eer, U loven, Heer. U bent zo ongelooflijk groot en machtig. Heer, en U overziet alles. U hebt alles in Uw handen, Heer. U bent groter dan wij kunnen bidden of denken of beseffen, Heer. Heer, ik wil U ook vergeving vragen dat we zo vaak toch met onze eigen gedachten proberen het te doen, Heer. Maar we hebben U zo nodig, Heer. En U kan ons alles geven wat wij nodig hebben. Heer, wilt U dat ook doen deze avond, Heer? Wilt U laten zien wat wij nodig hebben, Heer? Wilt U ons in vuur en vlam voor U zetten, Heer? Heer, want Uw liefde en Uw aanwezigheid en wie U bent is zo overweldigend, Heer. En wij hebben dat nodig, Heer. We hebben dat nodig ook om te beseffen wat wij nodig hebben, Heer. Om U in de ogen te kijken en te zien wie wij zijn, Heer. En te zien wat U ziet, Heer. Heer, wilt U zo Uw licht laten schijnen in alle plekken van ons hart deze avond, Heer. Voor de glorie van Uw naam, zodat U er doorheen kan schijnen en Uzelf kan laten zien aan de wereld. Want de wereld heeft U nodig, dit land heeft U nodig, Heer. Wilt U zo deze avond zegenen en Uw wil laten geschieden. Uw plan in de hemel, dat hier gebeuren op de aarde, in Jezus' naam. Ja, dank U wel, Jezus, dat we hier samen mogen zijn om U te aanbidden. Heer, dank U wel dat we U mogen verhogen en U mogen groot maken.
Ja, soms denken we, ja, hoe kunt u groter worden dan u al bent, Heer? Dat kan niet, maar u wil graag genoemd worden. U wil graag door ons verhoogd worden. U wil graag groter ook worden, ook in onze ogen. Dat wij steeds meer ook van u gaan zien. De lengte, de breedte, de diepte, de hoogte van de liefde van God. Dat wij die kennen. Heer, met de kennis die alle kennis te boven gaat. Heel apart, Heer. We kunnen u leren kennen door geloof. En Vader, daarom bidden we u ook op dit moment voor ieder die kijkt en die de Heer Jezus nog niet kent. Heer, ieder die kijkt op dit moment en die nog niet weet dat u bestaat. Die misschien nog niet gelooft dat u bestaat. Heer, en u zegt in uw woord in Hebreeën dat wanneer we u zoeken, Heer, dat we mogen geloven dat u bestaat. En dat u ook een beloner bent van wie u ernstig zoeken. En zo willen we bidden, Heer, voor ieder die kijkt. En die misschien ook de afgelopen week heeft meegekeken en heeft verlangd naar de God die je ontmoet hier in de livestream. En dan wil ik hier vanaf het binnenhof zeggen dat er een God is die van je houdt. Dat er een God is die om je geeft. Dat welke zonde of welke zorg of welke dingen je ook met je meedraagt, het verdriet dat je meedraagt, misschien de zonde waar je op dit moment in leeft, of de zonde die je in het verleden hebt gedaan, dan is een pak om je schouders zit en die je te neerdrukt. Dat je het mag neerleggen aan de voeten van Jezus. De beste plek om te knielen is onder aan het kruis van Jezus. In Romeinen hoofdstuk 3, daar staat in vers 23, want allen hebben gezondigd en missen de glorie, de heerlijkheid van God. En je bent er één van velen. We hebben allemaal gezondigd en we komen allemaal tekort aan de glorie van God. En hoe goed je ook leeft, uiteindelijk is het nooit goed genoeg om God echt recht in de ogen te kunnen kijken. En daarom hebben we God nodig. We hebben God zo nodig. Romeinen 3, vers 24. En ook ieder die dus God aanroept, wordt om niet gratis gerechtvaardigd door zijn genade, door de verlossing in Jezus Christus. Romeinen 5, vers 1. Wij dan, gerechtvaardigd uit het geloof, hebben vrede met God door onze Heer Jezus Christus. Door hem hebben wij ook de toegang verkregen door het geloof tot deze genade waarin wij staan. En wij roemen in de hoop, dat betekent in de Bijbel altijd de vaste zekerheid. Wij roemen in de vaste zekerheid van de heerlijkheid van God. Wij roemen in de hoop op de heerlijkheid van God. En als je op dit moment kijkt en je kent de Heer Jezus nog niet, als je persoonlijke verlosser, je weet nog niet dat hij je zonde ook heeft gedragen, en je gaat nog altijd gebukt onder dat zware pak, dan nodig ik je uit in de naam van de Heer Jezus om op dit moment je knieën te buigen voor God en te zeggen, Heer Jezus, ik heb u nodig, ik roep u aan. Het bloed van de Heer Jezus heeft gevloeid om onze zonden weg te nemen. En al waren je zonden als karmozijn, al was je leven zo zwart of zo rood of zo donker als het maar zijn kan. God wil je wassen. God wil je leven rein en heilig maken. Hij wil je reinigen, hij wil je heiligen, hij wil je rechtvaardigen, zegt het woord van God. En daarom wil ik nu vragen, en dan stel ik meteen ook even de mensen voor die hier zijn, de bidders. Misschien dat de camera even met me mee kan lopen. Jonathan is hier, Jonathan en Tamara Kroeske. Jullie zijn samen voorgangers-echtpaar in God Center in Utrecht. Een jonge gemeente, 4 weken geleden gestart. Dus jullie tweede maand die jullie nu ingaan. Ja, we staan echt aan het begin. Ja. Dus ben je nog kerkzoekend en je woont in de regio Utrecht en je weet niet in deze tijd welke kerk je moet bezoeken? Nou, er is een kerk die gewoon samenkomt ook op dit moment. GodCenterUtrecht.nl, toch? Yes, klopt helemaal. En Jonathan, mag ik jou straks vragen, als ik de anderen heb voorgesteld, om een gebed te bidden voor ieder die zojuist zijn knie heeft gebogen voor God? Ja, zeker. Dat ze misschien ook na kunnen bidden, een gebed. Ja, super. Jonathan en Tamara, super dat jullie hier zijn. Dank je wel. En Clarieke is er ook weer, Clarieke Room. Samen met je man Pieter wonen jullie in de buurt van... Of zocht Pieter is je man? Ja, wonen jullie in de buurt van Den Bosch. En jullie gaan binnenkort ook verhuizen naar Kampala in Oeganda. En je bent echt een bidder, gebedstrijder. En fijn dat je hier het vorige seizoen vaak bij was en ook nu weer bij bent. Geweldig om je hier weer te ontmoeten. En Gea, samen met Gea mogen we leiding geven aan Presence. En super dat we hier zo namens u ook mogen naderen voor uw aangezicht. Jonathan, ik wil je vragen om te bidden voor de mensen thuis die hun knie hebben gebogen voor Jezus. Yes. Misschien wil je me gewoon even nabidden. Sluit gewoon voor een moment je ogen. Ik kan gewoon heel simpel nazeggen wat ik eigenlijk ga bidden. En zo wil ik je helpen om gewoon je te introduceren bij Jezus. Zeg maar, lieve Heer Jezus. Op dit moment wil ik tot u komen.
en wil ik erkennen dat ik u nodig heb. Ik kan niet vanuit mijn eigen kracht leven, maar ik heb ontdekt, Heer, dat ik u nodig heb. En op dit moment wil ik mijn knieën voor u buigen en wil ik mijn leven aan u overgeven. Wilt u mij vullen met uw liefde? Wilt u mij vullen met uw geest? Wilt u mijn zonde vergeven, Heer? Alle dingen die ik heb fout gedaan, op dit moment wil ik overgeven aan u. Dank u wel dat u voor mij aan het kruis bent gestorven. Dank u wel dat u de prijs voor mijn zonde betaald heeft, zodat ik uw vergeving kan ontvangen. En dat ik nieuw leven mag ontvangen. Dat ik mijn oude leven van zonde en van slavernij af kan leggen. En dat nieuwe leven van u mag ontvangen. Nu op dit moment. In Jezus' naam. Amen. Amen. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. En alles buigt voor koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U baant de weg van overwinning. En elke vijand vlucht en ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. En we zingen voor eeuw is u. Je macht, waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. De schepping knielt in dienst van zacht. De hemel juicht voor onze koning en de machten van de hel weten. Oh, u bent de overwinnaar.
Jezus overwinnaar. Niemand als u, nee. Jezus overwinnaar. De hoogste naam. U bent Jezus. Verheven boven alles in hemel en op aarde. Naam vol kracht. Naam geeft bevrijding. Naam breekt elke band. Van de vijand afgenomen en hij leeft voor u.
verdient alle glorie. Thank you.
Ja, Heer Jezus, u komt toe de lof en de eer en de kracht en de overwinning. Heer, juist ook in de kerk. De kerk zingt God alle glorie. Heer, en we bidden op dit moment in deze gebedsronde voor de kerk van Nederland. Een biddende kerk regeert. Wie bidt, regeert. En als de kerk niet meer bidt en als de kerk niet meer aanbidt, Heer, dan is ja, een land eigenlijk in nood, omdat de regering van God uiteindelijk via een biddende kerk gaat. Een biddende kerk die regeert uiteindelijk, Heer. En we merken dat Nederland de kerk nodig heeft. Nederland heeft Jezus nodig. Nederland heeft uw lichaam, de kerk, nodig. De gemeente van Christus. En Vader, we bidden dat uw kerk weer zal opstaan. En dat we zullen doen wat toegelaten is. En tegelijkertijd, Heer, misschien ook soms zullen doen wat ja, voor het oog van de mensen misschien een beetje raar is, Heer. En dat we de velden weer in zullen gaan, dat we de pleinen op zullen gaan in groepjes, dat de kerk niet stil zal zitten. Heer, er was een onderzoek gisteren en eergisteren, een onderzoek waaruit bleek dat een deel van de kerk zegt van ja, wij stoppen ermee. Als straks de hele crisis voorbij is, weet ik niet zeker meer of ik wel naar de kerk terug wil gaan, Heer. Maar we geloven dat u een generatie gaat opwekken die juist in deze tijd moed vat en die weer gaat knielen voor uw aangezicht. 2 of 3 samen of misschien juist in groepen. En dat we de pleinen en de velden opgaan. U laat de zon weer schijnen naar een periode van kou. Heer, en het is een tijd koud geweest. We konden schaatsen, maar nu schijnt de zon weer. En het is een signaal, Heer, dat we de velden in mogen gaan. En we bidden dat uw kerk zal opstaan. En dat uw glorie over Nederland uitgezongen zal worden. We bidden, Vader, dat u binnenkort het Malieveld weer zult openen. Zodat we met meer dan 100 daar u kunnen aanbidden. Heer, de aanvragen zijn gedaan, Heer, maar we wachten op het moment dat het weer kan. We bidden dat het museumplein straks bedekt zal zijn met mensen die u aanbidden. We bidden, Vader, voor alle plekken waar de afgelopen weken en maanden is gedemonstreerd. Heer, dat dat juist de plekken zullen zijn waar de kerk gaat opstaan. En niet in kleine plukjes, maar in grote drommen. Want dat is waar we naar verlangen, dat we eenparig onze stem verheffen voor God. En daarom bidden we op dit moment, Heer, vul uw kerk met uw glorie en laat de kerk opstaan. En laat de kerk opstaan in Jezus' naam. Dat is ons gebed op dit moment. In de naam van Jezus. Ja, Vader, u verdient alle eer en glorie. En in Openbaring 4, neemt u ons mee naar de troon. Uw troon. Heer, en dat is een prachtig beeld waar uw troon is een glazen zee als van kristal ervoor ligt. En allemaal wezens daaromheen en heiligen en oudsten die daar continu uw lof zingen en die uitroepen, u bent waard, Heer, te ontvangen de heerlijkheid, de eer en de kracht. Want u hebt alle dingen geschapen en door uw wil bestaan zij en zijn zij geschapen. En Heer, de troon is een beeld van regering, van macht. En Heer, zo zijn wij hier op dit moment ook op de plek van de Nederlandse regering, van dit land. En Heer, we willen zo deze troon, deze regering voor uw aangezicht brengen. Heer, wilt u leiding geven? Wilt u openbaring geven? Wilt u wijsheid geven? Heer, we bidden u dat u genade zult hebben. Ook als er onjuiste beslissingen worden genomen. Heer, wilt u ook ons als burgers wijsheid geven? Hoe we ermee om mogen gaan? Dat we alles zullen toetsen aan uw woorden. Heer, en dat we daarin ook trouw zullen zijn. Heer, dat bidden we zo in Jezus' naam. Ja, Vader, Heer, we danken u op dit moment, Heer, voor uw kerk in dit land, Heer. Heer, we danken u, Heer, dat u bezig bent, Heer. Dat u nog steeds uw werk aan het doen bent, nog steeds uw kerk bouwt, Heer. Zoals u zegt in uw woord, Heer. U geeft de belofte, ik zal mijn kerk bouwen en de poorten van de hel zullen haar niet overweldigen. Heer, er is misschien strijd aan alle kanten, Heer. Heer, maar we geloven dat u nog steeds uw kerk bouwt, Heer. En we geloven, Heer, dat u hoop heeft voor uw kerk in dit land, Heer. Heer, als de media zegt, als de cijfers zeggen dat alles terugloopt, Heer. We geloven, Heer, dat u een land aan het klaarmaken bent, Heer, om een herleving te brengen, Heer. Ik proef zo'n honger, Heer, in dit land, Heer. Een honger in uw kerk, Heer, naar uw heerlijkheid, Heer. Heer, naar de volheid van uw geest. En we bidden, Heer, voor eenheid, Heer. Heer, we bidden voor vergeving, Heer. Heer, bekering begint ook bij ons, Heer. Begint bij uw huis, Heer. Heer, we willen ons bekeren, Heer, van onze trots en onze hoogmoed, Heer. We willen ons bekeren van onze hardheid, Heer, en van ons oordeel, Heer. We willen ons bekeren, Heer, en vergeving vragen, Heer. Dat we u verkeerd hebben vertegenwoordigd, Heer, naar dit land toe, Heer. Heer, dat we een verkeerd beeld hebben gegeven van wie u bent, Heer. Heer, maar we bidden, Heer, dat
uw kerk, Heer, opnieuw vol zal zijn van wie u bent, Heer. Dat u centraal zal staan, Heer. Het gaat alleen om u, Heer. Heer, u bent de Heer van de kerk, Heer. Heer, we willen u centraal stellen in alles wat we doen, Heer. En ik bid, Heer, dat we uw naam zullen verhogen, Heer. Heer, eenparig, Heer, één geluid zullen uitbrengen, Heer. Om de naam van Jezus te verhogen, Heer, in dit land, Heer. Heer, als de naam die redt, Heer. Als de naam, Heer, Heer, waar mensen naartoe kunnen redden om te schuilen, Heer. Heer, dat ze ons verlangen voor dit land, Heer. En we geloven, Heer, dat u uw kerk wil en zal gebruiken daarvoor, Heer. In de naam van Jezus. Ja, Vader, ik wil zo ook echt vuur uitbidden, Heer. Voor alle harten die misschien lauw zijn geworden of koud of kil. Heer, u ziet het allemaal, Heer. Maar ik wil echt vuur uitspreken, Heer. Vuur uitspreken over alle harten. Dat het uw vuur is die weer oplaait in de mensen. Zodat de wereld gaat zien wie u bent. Heer, en ik bid echt voor moed en voor inzicht en wijsheid. Dat mensen hun hart en hun gedachten echt open en bloot voor u neerleggen. En zeggen, Heer, brand maar. Heer, brand maar. Dood wat niet van u is, Heer. En spreek uw leven erover uit, Heer. Zodat we weer worden zoals u ons bedacht hebt, Heer. En dat bid ik ook echt voor mezelf, Heer. Maar dat we worden zoals u ons bedacht hebt, Heer. En dat we bereid zijn om op te geven. Dat we ons volledig met hart en ziel en heel ons verstand toewijden. Om u boven alles lief te hebben. Met heel ons hart, heel ons ziel, heel ons verstand. En onze naasten als onszelf, Heer. En dan gaat de wereld zien wie u bent, Heer. Dat bid ik u echt in Jezus' naam. Ja, Heer, ik wil u danken, Heer, voor uw hart, Heer, voor dit land. Heer, ik dank, ik moet zo denken aan Matteüs 5, Heer, over dat u ons het licht van de wereld noemt, Heer. Heer, u bent zelf het licht van de wereld, maar u noemt ons ook het licht. Heer, en u zegt daar ook, Heer, dat we ons niet moeten verstoppen, Heer, maar dat we ons licht moeten laten schijnen. Heer, niet omdat wij zo geweldig zijn, Heer, maar omdat u wil, Heer, dat de wereld gered wordt. Heer, omdat u wil dat iedereen ziet hoe goed u bent. En Heer, ik bid op dit moment inderdaad voor moed, Heer, in de hart van elke christen die kijkt, Heer. Heer, om op te gaan staan. Niet per se alleen maar kerkgerelateerd, maar ook in hun eigen leven, Heer. Heer, dat we ervoor zullen kiezen, Heer, om een stap naar voren te doen. Misschien zijn we het helemaal niet gewend om zichtbaar te zijn, Heer. Maar ik bid, Heer, dat we die stap zullen zetten, Heer. Dat we zelf zullen kiezen, Heer, om ons licht weer te laten schijnen aan onze buren, binnen ons gezin, in onze plaats, waar we ook komen. Heer, ik bid in de supermarkt, de plaatsen waar we nog wel kunnen komen. Heer, ik bid dat ons licht zal schijnen. En ik dank u, Heer, dat we niet zelf iets hoeven te creëren, Heer. Heer, maar dat we gewoon een getuigenis zijn, Heer. Omdat de wereld lijkt in duisternis en lijkt duisterder te worden, Heer. Maar daardoor zal het licht sterker schijnen. Heer, en ik bid, Heer, dat we, ja, dat we gewoon onze eigen dingen zullen afleggen. Heer, en zullen gaan staan, Heer, in wie u bent. En Heer, ik wil u ook bidden, Heer, zo voor de regering. Ik bid u ook voor hun gezinnen, bidden hun huwelijken. Heer, ik bid dat deze personen, Heer, van wie u ook houdt, Heer. Heer, ik bid dat u hen zegent. Heer, ik bid dat u hen kracht geeft in hun lichaam, Heer, als ze elke dag naar werk gaan, vergaderingen hebben. Ik bid dat u hen wijsheid geeft. En ik bid dat u hen beschermt, Heer. Heer, als ik zie hoeveel troep deze mensen over zich heen krijgen, hoeveel vervloekingen en woorden. Heer, op online of gewoon dingen die worden uitgesproken over hun. Heer, ik bid, Heer, dat elk negatief woord, Heer, dat het gewoon geen impact zal hebben, Heer. Heer, of we nou achter hun overtuigingen staan of niet, Heer, we willen hun zegenen. We willen hun familie zegenen, hun kinderen zegenen, Heer, in de naam van Jezus. Heer, ik bid dat u hen beschermt en bewaart. En ik bid, Heer, ook voor alle christelijke leiders, Heer, in de politiek, Heer, die op dit moment ook hun kop uitsteken eigenlijk, Heer. En ik bid, Heer, Heer, dat ze wijsheid van u zullen hebben elke dag, Heer. En ik bid dat, ja, dat ze gewoon beschermd zullen zijn in alles wat ze doen. Ik wil u danken voor deze mensen, Heer. Heer, die staan voor wie u bent. Die staan voor uw woord, Heer, voor uw kerk, Heer. En ik wil bidden, Heer, dat u hen zegent, Heer. En hun gezin ook, Heer, in de naam van Jezus. Ja, laten we nog kort doorgaan om te bidden voor de regering, voor de Tweede Kamer. En daarna zullen we luisteren naar een kort muzikaal stuk eventjes. En dan heeft u de gelegenheid ook om te geven. Dat doen we deze keer iets eerder, meestal doen we het aan het einde. Maar we willen ook de gelegenheid geven aan de mensen die misschien al wat eerder eruit gaan. Om ook te zaaien ook in wat hier gebeurt, in deze goede grond hier op het Binnenhof. Het blijft een bijzonder wonder dat we hier God kunnen aanbidden op deze plek. En ik moet zeggen, soms wennen we er een beetje aan. En laatst iemand tegen me, ja, alweer op het Binnenhof God aanbidden. Dat gebeurt toch al zo vaak? En toen dacht ik, dit is goed. Dat we zeggen, het gebeurt zo vaak dat we God aanbidden op het Binnenhof. Dat dit een gewone plek wordt.
dat dit een gewone plek wordt om God te aanbidden. En dat is juist het doel. Dat wanneer we in de toekomst denken aan het Binnenhof of aan het Nieuwspoort of aan de Tweede Kamer, dat we denken, oh ja, dat is die kerk in Den Haag, toch? En dat we zeggen, ja, dat is de plek waar we graag God aanbidden. Nou, als je wil meewerken in dit plan van God, dan nodigen we je uit om dit mee mogelijk te maken door te partneren. En dan kan je gaan naar de website die na deze gebeden in beeld komt. Ik zal dat straks aangeven. En je kunt partner worden hiervan. Je kunt ook gewoon een eenmalige gift geven. We zijn er ontzettend dankbaar voor. En we willen op dit moment ook God danken dat hij altijd voorziet. Ook wanneer het spannend is, God voorziet altijd. En zijn goedheid is zonder grenzen. We gaan nu nog een paar gebeden bidden voor de regering. En daarna luisteren we naar even een mooi muzikaal stuk. En daarna naar het prachtige nummer. Ik weet hoe goed mijn God is. Ja, Heer, we danken u hier op dit moment, Heer, voor onze regering, voor onze overheid, Heer. Heer, we willen gehoorzaam zijn aan uw woord, Heer. Wat zegt Heer in 1 Timotheüs 2, vers 1? Laat allereerst gebeden zijn voor hen die in de overheid zijn, voor hen die in de regering zijn. En zo op dit moment, Heer, willen we voor hun bidden, Heer. Heer, misschien bidden ze zelf niet, Heer, geloven ze helemaal niet in u, Heer, maar we willen namens hen tot u bidden, Heer. Heer, dat u hun wijsheid geeft, Heer. U zegt ook in uw woord, Heer, wie wijsheid nodig heeft, die vragen erom en u zult wijsheid geven, Heer. Heer, ze hebben veel wijsheid nodig, zo we bidden op dit moment namens hun, dat u hun wijsheid geeft, Heer. Dat u hun kracht geeft, Heer, dat u hun inzicht geeft, Heer. En de moed geeft, Heer, om de juiste keuzes te maken, Heer. En we bidden, Heer, dat ze zullen ontdekken, Heer, dat de overheid in dienst van God staat. Heer, dat zij hier zijn om het volk te dienen, maar daaruit, Heer, u dienen, Heer. En ik bid, Heer, dat dat ontzag voor u, Heer, terug zal komen, Heer. In de regering, Heer, en in dit land, Heer. We bidden dat de vrezen van God, Heer, terug zal komen in deze natie, Heer. Heer, dat mensen zullen erkennen, Heer, dat dit een Godvrezend land is, Heer. Heer, zo bidden we u zegen uit, Heer. Heer, over de Tweede Kamer, Heer, over alle fracties, Heer, over de mensen die daarachter zitten, de beleidsmedewerkers, Heer. Heer, we bidden, Heer, dat u hen zegent, Heer. Heer, we bidden hier voor de juiste mensen op de juiste plek, Heer. Heer, als we ook geloven, Heer, dat wij uw licht mogen zijn en uw zout, Heer. We bidden, Heer, voor de juiste mensen op de juiste plek, Heer. Heer, die uw beleid zullen uitvoeren, Heer. Heer, die uw keuzes zullen maken, Heer. Die daarin door u geleid zullen worden, Heer. Ongeacht welke partij het ook is, Heer. We bidden, Heer. Heer, dat u, Heer, in ieder gebruikt, Heer, op de plek waar zij zijn, Heer. Heer, u bent zoveel groter, Heer. Heer, dan onze menselijke capaciteit, Heer. U staat daarboven, Heer. Heer, en u heeft maar één doel voor ogen, is om dit land te zegenen. En we bidden, Heer, dat u de overheid daarvoor gebruikt, Heer, in Jezus' naam. Ja, Heer, wil u ook zo prijzen en eer, Heer, om wie u bent, Heer, en dat u alle mensen in de regering kent, Heer, en de grond, beter dan dat ze dat zelf kunnen, Heer. Heer, en wil u vragen, Heer, of u hun harten wil aanraken. Heer, of u op dit moment gewoon engelen naar u de plek wil sturen waar ze staan, Heer. Dat u uw hand op ze wil leggen, Heer. En dat u iets van uzelf aan ze wil openbaren, Heer. Door dromen of door mensen op hun pad te brengen. Heer, dat ze u mogen leren kennen. Heer, ik bid voor wijsheid en inzicht, Heer. Dat uw wil gaat gebeuren in de regering. Heer, wilt u ze zegenen, wilt u ze bemoedigen en wilt u ze ook beschermen, Heer. Voor alles wat er op hun afkomt, Heer. Dat ze geen muren om hun hart bouwen, Heer, maar dat ze uw warmte en uw liefde en uw waarheid mogen ontvangen. Heer, wilt u ze genadig zijn, Heer? Wilt u uw genade laten komen op de regering? Heer, wilt u een ommekeer geven, Heer? Dat de blikken niet zijn op de wereld, maar omhoog. Heer, dat ze u mogen gaan zien en aanschouwen. Heer, wilt u zo uw leven er doorheen blazen in Jezus' naam? Heer, wilt u de verkiezingen ook zegenen, Heer? Wilt u daarin ook uw waarheid laten zien, Heer? Dat de mensen ook echt de juiste partijen op hun hart krijgen, Heer? Dat, ja, dat er een ommekeer komt, Heer. Ik bid ook echt voor de crisis die er nu is, Heer, dat u het laat meewerken ten goede. Heer, dat het geeft dat mensen omhoog gaan kijken, dat ze beseffen dat er geen controle is. Heer, dat we het niet in de hand hebben. Heer, en dat ook wat echt belangrijk is in de mensenlevens, dat dat nu gezien gaat worden. Dat het niet om geld gaat, maar om u en om de mensen, Heer. Dat mensen, dat er liefde komt, Heer. En dat liefde het hoogste doel mag zijn, in Jezus' naam. Heere God, in Jeremia 29, vers 7, roept u ons op om te bidden voor de stad.
en om te zoeken naar de vrede voor de stad waarin ik u in ballingschap heb gevoerd. En zo willen we dat ook voor het land doen. Bid ervoor voor dit land tot de Heere, want in haar vrede zult u vrede hebben. En Heer, zo bidden we u voor dit land, voor deze stad, voor de regering. Heer, we bidden u om het behoud van de Kamerleden, om het behoud van de regering. Heer, dat ze mogen erkennen dat u God bent. Dat ze zullen beseffen dat ze u nodig hebben. Dat ze het niet alleen kunnen doen. Niet in eigen wijsheid, niet in eigen kracht, maar dat ze u nodig hebben. En dat dit land u nodig heeft. Heer, wilt u zo bekering geven voor de Kamerleden? Wilt u bekering geven voor de medewerkers van de regering? Heer, dat is ons gebed en ons verlangen. En we bidden u zo dat er vrede zal zijn. Er zijn zo ontzettend veel dingen waar we ons zorgen over kunnen maken. Ontwikkelingen die zo zorgwekkend zijn. Maar Heer, we willen bidden. We willen bidden voor vrede. En we willen u danken dat u altijd bij ons bent. En dat u beloofd heeft dat u ons nooit zult verlaten. Heer, en dat is onze hoop en ons vertrouwen. En daar zijn we u heel dankbaar voor. Amen. Amen. Ja, ziet u nu rechts in beeld, ziet u de QR-code. En we luisteren naar prachtige muziek. En blijf kijken, blijf meebidden. Want hierna gaan we luisteren naar een prachtig nummer van Reijer. En nog vele andere mooie liederen. Dank voor uw partnerschap. Dank dat u dit mogelijk maakt. Samen met God. Met al mijn vragen, met wat ik niet begrijp. Ik kom met alle twijfel in mijn hart. Ik kom zoals ik ben. Ik geef u al mijn zorgen. Lasten die ik draag, ik geef u al wat ik te bieden heb, ik geef u alles terug. Ik richt mijn ogen op u en ik kijk naar uw gezicht. Bezighoudt.
want ik weet hoe goed mijn God is. Ja, ik weet hoe goed mijn God is. U bent zo goed, u bent zo goed, dank u Vader. U bent zo goed, u bent zo goed, dank u wel. Zullen we het samen zingen? U bent zo goed, u bent zo goed Vader. U bent zo goed. U bent zo goed, dank u Vader. Dank u Vader, dank u Vader. U bent zo goed, u bent zo goed, dank u wel. U bent zo goed, u bent zo goed. Zo groot, u bent God. U bent God. U alleen. U bent God. U alleen, u alleen, u alleen. Wat er ook gebeurt, u bent God. U bent God. Ik richt mijn ogen. Kijk naar uw gezicht en alles om mij heen vervaagt in uw liefdevolle licht. Want ik weet hoe goed mijn God is. Ik weet hoe goed mijn God. Thank you.
tenzij u met mij bent. O Heer, mijn God, dit vraag ik u. Toon mij uw glorie. O wat ik zoek, vind ik in u. Toon mij uw glorie. U bent goed, goed voor mij. Nog elke stap bent u het die mij leidt door het diepste dal, langs de hoogste top bent u met mij, want u laat mij nooit los. Heer, mijn God, dit vraag ik u. Oh, wat ik zoek, vind ik in u. Toon mij uw glorie. Ons gebed voor ons en voor Nederland. Hoe diep, hoe wijd, toon mij uw glorie. Mijn hart roept uit, toon mij uw glorie. Hoe diep, hoe wijd, toon mij uw glorie. Mijn hart roept uit. Zullen we het als gebed uitzingen? Toon ons uw glorie. Toon ons uw glorie. Toon ons uw glorie. In Nederland, in het hele land. Toon ons uw glorie. Toon ons uw glorie. Yeah.
gaan nu korte gebeden bidden waarin we de glorie van God uitbidden over verschillende onderwerpen. En misschien ben je thuis geknield voor Gods aangezicht. Blijf maar gewoon geknield zitten. En dan gaan we samen, ik zal zelf ook knielen voor Gods aangezicht. En samen zullen we bidden voor onderwerpen die op dit moment ook in de Tweede Kamer besproken worden. Rond corona, rond de toeslagenaffaire, rond abortus en allerlei andere thema's die in de Tweede Kamer voorbij komen. We bidden daar de glorie van God over uit. En wil je je gebeden ook meeschrijven in de comments, in de opmerkingen op Facebook en YouTube. En schrijf maar gewoon, Heer, we bidden om wijsheid voor de toeslagaffaire. Voor al die ouders die benadeeld zijn, om wijsheid. Toon hen uw glorie. Ja, we bidden over de abortuswetgeving. Je schrijft maar gewoon op wat je op je hart hebt en schrijft er maar achteraan. Toon uw glorie, Heere God. Laat dat gebed maar als een cadans door de opmerkingen, door de comments heen gaan. Heer, toon uw glorie. Gewoon alle onderwerpen waar je de afgelopen week over verdriet over hebt gehad, of waar je over hebt opgewonden, of waar je misschien berichtjes over hebt gestuurd, of misschien petities hebt getekend. Alle dingen die je bezighouden, schrijf het op dit maar op. Op dit moment maar op en spreek daar de glorie, de heerlijkheid van God over uit. Zo zullen wij dat ook hier doen vanaf deze plek. In Jezus' naam. Ik zag zo straks een soort zwangere buik met een soort gouden omranding eromheen. Ik wil echt uw glorie, Vader, uitbidden, Heer, voor alle kinderen die nog niet geboren zijn, maar al wel door u gemaakt. Heer, dat uw glorie daaroverheen is, uw bescherming. En dat alles ook wat daar in de regering over wordt besproken en besloten, Heere, dat uw bescherming daar overheen is, Heer. Want u hebt ze bedacht, u hebt ze gemaakt en u hebt een plan voor hun leven. Heere, we bidden uit voor uw bescherming over dat plan van hun leven en dat uw wil gebeurt, Heer. In Jezus' naam. Ja, Heer, we bidden ook voor uw glorie, Heer, over het hele debat rondom corona, om de maatregelen, Heer. Heer, we bidden, Heer, voor uw bescherming daarover, Heer. Heer, voor eenheid ook in dit land, Heer. We bidden dat alle onrust, Heer, Heer, dat die verdwijnt, Heer. Dat uw vrede, Heer, Heer, dit land zal overspoelen, Heer. Heer, de harten en de gedachten van mensen, Heer. Als er zoveel speelt, Heer, zoveel angst is, Heer. Heer, we bidden voor uw vrede, Heer, voor uw glorie, Heer. Heer, over de harten en gedachten van mensen, Heer. Heer, we bidden voor eerlijkheid, Heer, voor rust en vrede, ook in het debat, Heer. Heer, dat mensen zich gehoord zullen voelen, Heer. Dat ze zullen weten, Heer, dat hun nood ook bekend is, Heer. Dat er alles aan gedaan wordt, Heer. Maar ik bid gewoon voor rust en vrede in dit land, Heer. En we bidden, Heer, dat u die verdeeldheid wegneemt, Heer. Heer, dat de eenheid zal komen, Heer. Heer, als er zoveel stemmen zijn die spreken, Heer, en zoveel die proberen op te komen voor hun recht, Heer. Ik bid dat er gewoon daarin ook overgave is, Heer. Heer, en vertrouwen, Heer. Dat bidden we uit over dit land, Heer. In Jezus' naam. Vader, we bidden om uw glorie over de kinderen en de jongvolwassenen. Heer, we bidden dat zij uw glorie zullen zien en ervaren, maar ook dat u zoveel van uzelf aan hen zult openbaren. Het is zo'n verwarrende tijd waarin zij opgroeien, waarin zij hun identiteit ontwikkelen en waarin zij keuzes mogen maken. Heer, we bidden u dat u zich aan hen openbaart als een liefdevolle vader die hen wil helpen, die er altijd voor hen wil zijn en die hun redding op het oog heeft. Heer, zo bidden we uw glorie uit over deze jonge generatie. Ja, Heer, ik wil u danken, Heer, voor de nieuwe generatie. Heer, ik dank u voor deze jonge mensen. Heer, ik dank u, Heer, dat zij op zoek zijn, Heer, naar iets wat echt is. En Heer, ik bid, Heer, dat ze u zullen vinden. Heer, als ze zich misschien hartstikke opgesloten voelen, dat ze niet kunnen omgaan met leeftijdsgenoten of ja, gewoon in die zin hun ei niet kwijt kunnen. Heer, ik bid, Heer, dat als ze op hun telefoon zitten of op tv of wat dan ook, Heer, dat ze op een of andere manier, Heer, dingen van u zullen tegenkomen. Heer, ik bid, Heer, dat u die schreeuw in hun hart, Heer, dat u die tegemoet komt. Net zoals u, Heer, toen de Israëlieten die in slavernij zaten, dat u zei, ik heb hun roep gehoord, ik heb hun schreeuw gehoord. Heer, geloof ik, Heer, dat u de schreeuw van deze generatie ook hoort, Heer. Heer, die eenzaamheid die ze kunnen ervaren, de leegte, Heer, dat zoveel jongeren tegen een burn-out aan zitten, Heer. Heer, ik bid, Heer, in de naam van Jezus, Heer, dat hun hart op zoek zal gaan, Heer, naar hun maker.
Als de hele wereld hun zegt, Heer, dat ze het geluk in hunzelf moeten vinden. Heer, bid ik, Heer, dat u het licht opent. Dat u zeg maar het licht aandoet in hun hart. Dat u laat zien dat u de enige bent. Heer, de weg, de waarheid en het leven. En Heer, ik bid, Heer, voor ons als kerk ook, Heer, dat we... Ja, de jongeren niet bang voor hun zullen zijn. Niet denken dat dit een losgeslagen generatie is, Heer. Heer, maar dat we hun zullen zien als een generatie die zo hongerig is. En ik wil u danken, Heer, voor alles wat u al gedaan heeft in dit land. Heer, opwekkingen die u heeft gegeven, bijzondere dingen die u heeft gedaan. Maar ik wil u bidden, Heer, dat u iets nieuws doet in dit land. Heer, ik dank u, Heer, dat u nog niet klaar bent met Nederland. Dank u wel, Heer, dat u zoveel houdt van dit land en alle mensen en alle soorten, maten en kleuren. Heer, en ik dank u, Heer, dat u een plan heeft voor dit land. Heer, als zoveel mensen misschien dit land hebben opgegeven of hebben gezegd... Nou, alle morele standaarden zijn weg, er is geen hoop meer voor Nederland. Heer, ik bid, Heer. Heer, dat er weer hoop zal opstaan in het hart van de kerk, Heer. Heer, dat u nog niet klaar bent met Nederland. Dat Nederland niet een verloren zaak is, Heer. Heer, maar dat u juist gaat ingrijpen in dit land. Heer, op dit moment wil ik gewoon geloof uitspreken, Heer. Dat u iets nieuws gaat doen in dit land, Heer. Heer, dat u dit land weer zal brengen op hun knieën, Heer. Heer, dat we weer zullen erkennen, Heer, dat er maar één God is, Heer. Heer, dat alleen maar redding is in de naam van Jezus en daarbuiten niet. Heer, ik bid, Heer, dat u dit land weer op hun knieën brengt. Heer, dat u de trots breekt, Heer. Ook in ons eigen hart, ook... In de kerk, Heer, dat we niet zullen veroordelen naar elkaar. Dat we niet zullen zeggen, waarom doe jij dit zo, waarom doe je dit niet zo. Maar ik bid, Heer, dat u een eenheid brengt in dit land, Heer. Heer, dat u ons laat opstaan als één leger, als één lichaam, Heer. U heeft in uw woord gezegd dat wij elkaar nodig hebben. Heer, dat we niet naar elkaar kunnen wijzen en zeggen, ik heb jou niet nodig of u doet het niet goed. Maar ik bid, Heer, dat dit lichaam gaat opstaan, Heer. Heer, Jezus, u bent het hoofd, Heer. Heer, u bent degene die ons stuurt, Heer. Heer, die ons aanvuurt. En zo bid ik, Heer, dat dit lichaam weer gaat functioneren zoals u het heeft bedoeld, Heer. Heer, de hand, de voet, elk deel, Heer, weer zal bewegen op de manier zoals u het heeft bestemd om te doen. En ik dank u, Jezus, dat u nog steeds het hoofd bent. Ik dank u, Vader, dat u nog steeds regeert. Ik dank u, God, dat u onveranderlijk bent, Heer. Ik dank u dat u de eerste en de laatste bent, Heer. Dat u dezelfde bent, Heer. Dank u wel dat u nooit gestrest bent. Dank u wel dat u altijd volheid van vreugde is. Heer, en ik bid, Heer, dat we zo altijd vol vreugde zullen zijn, Heer. Heer, in alle dingen waar we doorheen gaan, Heer, dank u wel, Heilige Geest, dat u de bron bent, Heer. Al uw vruchten zijn zo goed, Heer. En ik bid, Heer, dat wij als christenen, Heer, zullen beseffen, Heer, dat u die volheid, Heer, van u, dat die in ons woont, Heer. U bent zo goed, Heer, en u bent niet veranderd, Heer. Ja, Vader, we bidden voor de... onderwerpen die op dit moment in de regering en ook straks in de Tweede Kamer weer worden besproken. De Tweede Kamer die nu met de reces is, heren, maar alles rond corona gaat wel door. De debatten en de besluitvorming. En heer, u weet dat zoveel erdoor getroffen worden. En dat het dan niet alleen, dat we dan niet alleen kunnen leunen op de wijsheid van deskundigen, maar dat we alleen op uw wijsheid uiteindelijk blind kunnen varen. Heer, en we bidden dat u in het debat wijsheid ook kan laten zien, ook in de harten van de mensen, Heer. Dat mensen daar ook voor open zullen staan, besluitvormers. We bidden dat we onze knieën zullen buigen voor uw aangezicht, Heer. Dat er straks ook mensen naar de Tweede Kamer zullen gaan. Ook misschien straks in de nieuwe periode na de verkiezingen. Mensen die u kennen, en of die u leren kennen de komende tijd. En die met gebogen knieën regeren. Gebogen knieën het volk vertegenwoordigen voor uw aangezicht. Heer, en heel speciaal bidden we op dit moment voor de abortuswetgeving die weer aan verandering onderhevig wordt, Heer. Dat die 5 dagen termijn verwijderd wordt. Heer, voor het eerst in de geschiedenis zou dat zijn weer zo'n grote verruiming, Heer. En we bidden dat uw wil zal geschieden. Heer, en dat de bekering zal komen op het gebied van abortus. Heer, dat kinderen niet meer worden opgeofferd voor ons welzijn. Heer, maar dat kinderen blijven leven voor uw aangezicht. Heer, we kennen alle dilemma's en we zijn hier niet om politiek te bedrijven, maar we zijn hier, Heer, om juist de kinderen voor uw aangezicht te brengen. En we bidden dat u wijsheid geeft. En u kunt soms met 1 stemverschil kunt u verhinderen dat een land een verkeerde koers gaat varen. Een land de verkeerde kant op gaat. En daarom bidden we, Vader, breek in dat abortusdebat. Heer, neig de harten van een aantal mensen, zodat uiteindelijk uw wil zal geschieden, zoals in de hemel, zo ook hier beneden op aarde, in Jezus' naam. En terwijl we luisteren naar het prachtige lied, Oh Lord, You're Beautiful, wil ik echt vragen om je gebeden op te blijven schrijven in de comments. Vader, zegen ook alle gebeden die op dit moment gebeden worden. In Jezus' naam, blijf bidden in de comments. Oh Lord, You're Beautiful.
Luisteren naar twee prachtige liederen, Prins van de Vrede en Offer van mijn Hart. Yes, ik moest net denken aan Lucas 10 en de uitzending van de 72. En daar zegt Jezus tegen hen, de oogst is groot, maar arbeiders zijn er weinig. Vraag dus de Heer van de oogst of hij arbeiders wil sturen om de oogst binnen te halen. En ik geloof, misschien als we gewoon natuurlijk gezien kijken met onze natuurlijke ogen, dan lijkt het misschien alsof het nu een droge periode is. Maar ik geloof als we kijken met geestelijke ogen, met de ogen van de Heer van de oogst eigenlijk, dat we dan zien dat de oogst groot is. En dat God dat vandaag de dag nog steeds zegt. Hey, de oogst is groot, maar de arbeiders zijn weinig. En dat wij mogen bidden tot de Heer van de oogst of hij arbeiders wil uitzenden. En mijn ervaring is, op het moment dat je dat gebed gaat bidden, dan zegt de Heer vaak, ik zend jou. Je ziet het in Jesaja, van hij roept het uit, wie zal er gaan, wie zal ik voor mij uitzenden? En dan zegt Jesaja, ja, hier ben ik, zend mij. En zo wil ik je ook bemoedigen vandaag, als jij om je heen de nood ziet.
Bid de Heer van de oogst om arbeiders uit te zenden. En stel jezelf ook beschikbaar om uitgezonden te worden. Om gewoon op de plek waar jij bent. Om die oogst binnen te halen. Om dat woord van bemoediging te delen. Om die liefde van de Heer gewoon uit te delen. Weet je, er staat in Amos 8, staat er, ik zal een honger zenden in het land. Niet naar brood, maar honger naar het woord van de Heer. En ik geloof dat dat iets is waar mensen nu naar hongeren. Om echt van God te horen. Om een woord van hoop te horen. Om woorden van leven te horen. En wij hebben dat. Wij hebben het levende woord. En we mogen wij uitdelen. We mogen het brood breken. En zo de menigte eigenlijk voeden die hongerig is naar dat woord. Dus daar wil ik je mee bemoedigen. Denk niet dat je niet goed genoeg bent. Of dat je niet alle kennis hebt, dat hoeft helemaal niet. Gewoon datgene wat God aan jou geeft, vul je met zijn woord en deel dat weer uit aan de mensen om je heen. Prins van de vrede, u bent dichtbij. Hier in ons leven, hier in de chaos, Prins van de vrede, u bent hier bij ons, uw naam is Jezus. Zijn koninkrijk.
is nabij. Zijn koninkrijk zal spoedig komen. En tot de dag dat u komt, willen wij u al onze liefde geven. We willen onszelf op u blijven richten. We willen en verlangen dat ons leven een offer van aanbidding zal zijn. Tot en met de dag dat u komt. Heer, we weten dat u ons hart wil. U wilt niet onze maskers. U wilt niet onze grote events of wat dan ook als er geen hart in zit. U wilt ons hart. U bent achter ons hart aan. U bent achter het hart aan van elk mens op deze aarde. En wij verlangen dat dat hart een hart zal zijn wat u achterna jaagt. Wat vol liefde is voor u, Heer. Heer, laat ons hart als een offer van aanbidding voor u zijn. Als een leven van aanbidding. Abba, ik hou van u.
Abba, Vader. Door de geest van God mogen we dat zeggen. Papa, Vader. Vorig jaar om deze tijd waren we met ons gezin in Israël. En liepen we door Jeruzalem rond deze tijd. En dan hoor je daar de Joodse jongetjes hoor je roepen, Abba, Abba. En dan zeggen ze, Papa. En zo mogen wij ook Abba, Vader, mogen we zeggen tegen God. Want Hij is dichtbij en Hij houdt van je. Hij is de beste vader die je maar kunt wensen. Misschien de vader die je zelf nooit gehad hebt, maar de vader zoals je hem altijd gewenst hebt. En nog meer. En dat is Papa, Vader. Abba, Vader. We zullen nu afsluiten straks met het prachtige lied Waardig is uw naam. En ik heb Merle en Lente, onze... We hebben 3 kinderen en 2 van hen zijn ook hier, omdat het nu natuurlijk vakantie is. En heb ik gevraagd om even af te sluiten met een mooi woord uit de Openbaring hoofdstuk 22. Want we zien uit naar de komst van de Heer Jezus. We zeggen vaak het is de eindtijd. Merle en Lente, kom maar vast hier. Sorry, Taille en Lente bedoel ik. Lente en Taille, yes. Kom maar vast bij papa en bij mama. En... Er wordt vaak gezegd, ja, we leven in de eindtijd. En ik geloof ook dat het zo is, dat we de eindtijd naderen of al in de eindtijd leven. En dan merk je dat soms ook de tijden verharden. En sommige mensen die zeggen van, ja, we moeten vooral heel veel mensen erop wijzen dat we in de eindtijd leven. En ook vertellen dat we in de eindtijd leven. Maar ik denk het beste wat we kunnen doen is op dit moment zeggen, Jezus is nabij, zijn komst is spoedig. En hij kan hier en nu al vandaag, kan hij degene die dorst hebben laten komen en ook... Degene die dorst hebben ook water geven, het levende water. En daarom begonnen we ook met een boodschap van hoop en een boodschap van bekering aan het begin. Nou, Taille, zou jij uit de Bijbel een stukje willen voorlezen? Zal papa de microfoon vasthouden voor jou? Of wil je hem zelf vasthouden? Dat is ook wel leuk, toch? Mm-hmm. Zelf. Ik ben de Alfa en de Omega. Het begin en het einde. De eerste en de laatste. Ik, Jezus, heb mijn engel gezonden om bij u in de gemeente van deze dingen te getuigen. Ik ben de wortel en het nageslacht van David, de blinkende morgenster. En de geest en de bruid zeggen, kom. En laat hij die het hoort zeggen, kom. En laat hij die dorst heeft komen. En laat hij die wil het water des levens nemen voor niets. Hij die van deze dingen getuigt, zegt, ja, ik kom spoedig. Amen. Ja, kom, Heer Jezus. De genade van onze Heer Jezus Christus zij met u allen. Amen. Amen. Waardig is uw naam. Lam van God,
honderdtal. Met miljoenen ondertoon heffen wij dit loflied aan. En we zingen Gloria aan het Lam, Gloria aan het Lam. Boven elke macht verhoogd, Heer, u draagt de hoogste naam. Dat is Jezus, Zoon van God. Jezus, Zoon van God. Waardig is uw naam.